Project om huisartsen naar Zeeland te halen, de zogenoemde Zeelandroute, werpt zijn vruchten af. Ik snap niet dat er niet meer mensen kiezen om naar Zeeland te komen. Want het is hartstikke prettig werken. En verder in deze Zeeland nu. Brand in café komt hard aan. En Tjan de Vries gaat voor wereldkampioenschap. Goedenavond. 4 extra huisartsen heeft Zeeland er het afgelopen jaar bijgekregen. En het kunnen er zomaar nog eens zo'n 20 bij komen. Allemaal dankzij de zogeheten Zeelandroute. Huisartsen in opleiding kunnen in deze Zeelandroute alle praktijkonderdelen van hun studie in onze provincie volgen. Met als doel dat ze ook hier blijven om het huisartsentekort op te vangen. Een van de huisartsen in opleiding is Vera Goedemond. Ik ben oorspronkelijk een Zeeuwse. Ik kom mezelf uit Capelle. Ja, ik miste toch het Zeeuwse. Het wonen hier is heel fijn. En ook de manier van werken hier in Zeeland vind ik zelf heel prettig. Het doel voor het opzetten van die Zeelandroute was meer huisartsen in opleiding zover krijgen om in Zeeland te blijven. Bij jou is dat doel bij voorbaat eigenlijk al geslaagd? Ik zou zeggen van wel, ja, dat klopt. Ja. Nieuwe huisartsen zoals Vera zijn hard nodig, want veel van de huidige huisartsen gaan binnenkort met pensioen. Om hun vertrek te compenseren is 4 jaar geleden de Zeelandroute opgezet. En dat werpt nu zijn vruchten af. 4 afgestudeerde huisartsen zijn na hun opleiding in Zeeland gebleven. En van de huisartsen in opleiding blijft ook een groot deel hier hangen, is de verwachting. Er zitten er nu nog 24 in de opleiding. En mijn verwachting is dat minstens 80% in Zeeland gaat blijven. Een van die 4 afgestudeerde huisartsen die na de Zeelandroute hier is gebleven is Tim Molenaar. Hij werkt nu bij een praktijk in Ierseke. Toen ik ging solliciteren voor de huisartsopleiding, dan moet je loten voor de locaties. En ja, hoe meer locaties je opgeeft, hoe groter de kans als je eenmaal bent aangenomen dat je ook daadwerkelijk geplaatst wordt. Eerlijk gezegd was het toen niet de eerste keus. En is het dus, heeft de loting bepaald. En ik had toch niet anders gewild. Dus het lot heeft bepaald en je bent er blij mee? Absoluut, absoluut. Ja. Ik denk, daarvoor zei ik, ik ga nooit weg uit Rotterdam. Maar goed, dan ga je toch nadenken over, hoe ziet je leven eruit? Wat wil je nou eigenlijk? En dan is Zeeland toch best wel aantrekkelijk. Ik zei dat net nog tegen een collega van ik snap niet dat er niet meer mensen kiezen om naar Zeeland te komen. Want het is hartstikke prettig werken. Je kan echt de huisarts zijn die je wil zijn. Ja, nogmaals, ik snap niet dat niet nog meer mensen hiervoor kiezen. Ja, ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, wie wil er nou niet in Zeeland wonen en werken, hè, zou je zeggen? Ja, we horen al jaren dat er in Zeeland een groot huisartsentekort aan zit te komen. Is die Zeelandroute nou het ei van Columbus? Ja, het draagt in ieder geval bij aan de oplossing van dat tekort. Binnen nu in 2 jaar gaan er zo'n 14 huisartsen met pensioen. Maar door alle huisartsen die in Zeeland blijven door die Zeelandroute wordt dat in ieder geval voor een deel gecompenseerd. En het hangt ook allemaal af van het aantal uren dat die net afgestudeerde huisartsen willen werken. Je hebt veel nieuwe huisartsen die willen niet voltijd maar deeltijd werken. Dus het is niet helemaal 1 op 1. Maar het scheelt sowieso een slok op een borrel. Ja, nou komt het geld voor deze Zeelandroute uit een potje. En dat komt dan weer uit geld, uit compensatie voor de marinierskazerne. Maar goed, als dat potje nou binnenkort op is dan ook dus dat project afgelopen? Nou, het is te hopen van niet, zegt de Zeeuwse huisartsencoöperatie. Ze zijn nu in overleg met de provincie om te kijken of ze daar nog wat geld ervoor kunnen vinden. Maar het streven is in ieder geval om er iets blijvends van te maken. Jannes Goedbloed, dank je wel. Een brand heeft gisteravond café Encore in Hulst verwoest. Eigenaar Walo Di Gregorian is erg aangeslagen. Het café bestaat uit 2 verdiepingen en vooral de bovenste etage is er slecht aan toe. Je had vandaag gewoon open moeten zijn en een biertje moeten tappen of een wijntje moeten inschenken. Maar als je om je heen kijkt, dat is echt dat is niet te beseffen. Het is echt verschrikkelijk. Gregorian zat bij de buren toen hij van 2 vrouwen te horen kreeg dat er rook uit zijn café kwam. Hij wilde nog naar boven rennen, maar daar was het al te laat voor. De jonge eigenaar kan het maar moeilijk geloven. Dat heb je nooit meegemaakt en dat wil je ook nooit meemaken. Maar toch maak je het weer, toch maak je het mee. En dan, dat is heel apart. Dat wil je niemand toewensen. De oorzaak van de brand is nog niet bekend.
Jacqueline van der Heel uit Goes gaat toch op korte termijn de Tweede Kamer in. Ze stond op een 25e plek op de kandidatenlijst voor de Kamerverkiezingen. Maar de VVD haalde woensdag maar 24 zetels. Van der Heel gaat toch de Tweede Kamer in omdat ze een partijgenoot vervangt die met zwangerschapsverlof gaat. Gedeputeerde Dick van der Velde gaat in gesprek met wethouder Jeroen Laus van Middelburg over een nieuw AZC in gebied De Kleene Hoge. Dat komt deels op grond van de provincie en daarvoor is misschien een gewijzigd bestemmingsplan nodig. Het hele plan stuit sowieso op veel verzet van omwonenden. Deze week werd trouwens ook bekend dat een nieuwe noodopvang bij Zierikzee voor 150 tot 200 asielzoekers is opgeschort. Het COA en de gemeente Schouwen-Duiveland zijn het niet eens over de duur van de opvang. Concerted Sea heeft de eerste namen voor volgend jaar bekendgemaakt. Naast Bluff zelf staan onder andere Kane, Suzanne en Freek, Nile Rodgers en Chic en Raccoon op het programma. En Concerted Sea is van donderdag 27 tot en met zaterdag 29 juni. Ja, het is vandaag weer Black Friday en dat betekent dat veel winkeliers hun producten met hoge kortingen proberen te verkopen. Maar er komt ook steeds meer weerstand tegen dit koopjesfestijn. Zoals bijvoorbeeld door Peter Smits, eigenaar van Moois en Meer, die een duidelijke mening heeft over Black Friday. Belachelijk. Nee, ik vind het is ooit ontstaan bij de grote jongens, grote winkelketens. En die kopen daar speciaal voor op in. En wij, u gaat morgen ook niet werken voor de helft van de centen. Iets heeft een prijs en daar kunnen we en willen we niet aan meedoen. Vandaag heeft een belangrijk adviesorgaan van de regering een rapport gepresenteerd met het advies om per direct met dit koopjesfestijn te stoppen. En daar is Smits blij mee. Ja, heel goed. Dat het ook een heel duidelijk verhaal is. We moeten stoppen met die onzin. Dat spullen, iets heeft een prijs, iets kost 50 euro, kost 100 euro en niet ineens kost de helft van het bedrag. Mensen die gisteren iets gekocht hebben, vandaag de helft van de prijs. Kan ik mijn klanten niet uitleggen. Kickbokser Tian de Vries uit Borselen kan morgen wereldkampioen worden bij vechtsportorganisatie Enfusion. De pas 22-jarige de Vries doet in Alkmaar mee in de categorie onder 88 kilo. De titel bij Enfusion is pas het begin als het aan de onervaren, maar vooralsnog onverslaanbare de Vries ligt. Tian Tarzan de Vries. Soms als ik naar de Jumbo ga of kom ik ineens iemand tegen die zegt: "Hey, Tarzan of zo. Hey Tarzan, alles goed, lekker bezig." Ik ken ze totaal niet, maar het is wel mooi, weet je. Daaraan merk je, mensen zijn er wel mee bezig. Tian Tarzan de Vries maakt naam in Borselen en ver daarbuiten. Dat merkt hij op straat, maar ook in de ring. Begin oktober in het Belgische Waregem werd de Vries massaal gesteund en zag de zaal blauw-wit van de Zeeuwse vlaggen. Ik vind dat prachtig, man. Gewoon eigenlijk de helft van de zaal is gewoon voor jou. En die zitten juichen ook als je opkomt. Ik kreeg gewoon kippenvel, joh. 2 jaar geleden vocht ik mijn eerste wedstrijd, weet je. Dus het gaat best snel allemaal. En dan nu al gerekend worden tot de beste kickboxers ter wereld in de categorie licht zwaargewicht. Op de 8e plaats van de mondiale ranglijst plaatste het gerenommeerde vechtsportmedium Combat Press hem. Nadat de Vries in Rusland won van een wereldtopper. 3 rondes volle bak knokken tegen een hele sterke ervaren jongen. Nikita Kozlov. Nikita Kozlov, harde Rus, deinsde niet terug. En ja, dat was een lekkere knokpartij. Ik was er daarna ook zo blij, ik was helemaal kapot, mijn longen brandden. Maar ik heb dat nog nooit gevoeld, weet je, want het was altijd snel voorbij. 3 rondes in de ring, dat heeft de Vries nog niet vaak gedaan. Regelmatig was het na 20 seconden klaar. 16 professionele partijen vocht hij, 14 daarvan werden gewonnen op knockout. Tarzan maakt niet alleen naam, hij boezemt ook angst in. Een week van tevoren belde de tegenstander af. Gelukkig zegt de organisatie, alles is betaald, dus kom maar. Waarom zei hij ze af? Ja, zo aan zijn schouder. Ja. Ik denk een bruine streep is een onderbroek. De ster van de Vries is reizende. In de toekomst zijn brood verdienen met kickboksen is het doel. Een contract bij Glory, de Champions League van het kickboksen, longt nu al. Ik denk zelfs dat er over een jaartje dat ze misschien een voorstel gaan doen. En dat ik hem nog ga afslaan. We willen nu nog niet naar Glory. Als wij naar Glory gaan, gaan we als een meis door de boter. En we komen om kampioen te worden.
Dat gaat nog iets langer duren, ik denk 1,5 jaar. Die jongen is nog maar 22 jaar. De 16 partijen zijn er 14 knock-out gegaan. En er zijn er 10 in de eerste ronde. Er zijn partijen bij van 15 of 20 seconden. Dus echt ringtijd heeft hij nog niet. Service. Als een mes door de boter willen we gewoon. Ja. Ik wil gewoon in glory stappen. Op het moment dat ik weet, ik kan nu echt iedereen gewoon slopen. Hey class, I'm coming for all of you! Het gevecht om de titel bij Enfusion is dus morgenavond in Alkmaar. En hoe de Vries het er daarvan afbrengt, dat is te lezen op de website en de app van Omroep Zeeland. Ja, het was een onstuimige dag in Zeeland. Regen en windkracht 8 op sommige plekken. De wind die neemt morgen af, maar de regen de komende dagen niet. Het wordt ook kouder. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen dan ook weer het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend en graag tot dan.